Chers collègues, comme vous le savez, le gouvernement a déjà prévu une importante trajectoire de croissance pour nos dépenses en défense, visant 2% du PIB d'ici la fin de cette législature. De cette manière, ce gouvernement souhaite enfin faire ce qu'on a négligé au cours des dernières décennies, honorer nos engagements internationaux et montrer que ce pays est un allié fiable pour l'OTAN. L'effort déjà prévu était considérable, surtout dans le contexte budgétaire désastreux que nous avons hérité. Cependant, les derniers développements géopolitiques nous obligent à accélérer cette trajectoire de croissance. Avec le sommet de l'OTAN prévu cet été, un effort supplémentaire sera nécessaire pour montrer à nos partenaires que notre pays veut apporter sa juste contribution pour garantir la sécurité de notre continent européen. À ce sujet, je constate une unanimité claire au sein de notre gouvernement. Et je m'en réjouis parce que je pense que M. Boucher a raison, la menace est existentielle, la menace est claire, tout le monde le voit, sauf si on fait partie de la 5e colonne de Poutine. Cela nécessite effectivement, évidemment, un ajustement de la trajectoire budgétaire pour les prochaines années. Nous souhaitons, bien entendu, l'intégrer le plus rapidement possible, c'est-à-dire dans le budget que nous allons soumettre pour ce qui reste de cette année. Les détails ne pourront évidemment être communiqués qu'une fois un accord trouvé au sein du gouvernement. Et c'est vrai que j'ai lu déjà beaucoup de déclarations là-dessus venant des partenaires de la coalition. Je m'en réjouis un peu moins. Mais bon, on verra. Cependant, d'après mes premiers contacts avec ces partenaires dans la coalition, j'ai un bon espoir que ce sera possible et rapidement. Ik wil wel deze duidelijkheid scheppen. De regering leeft in het besef dat je een euro maar 1 keer kan uitgeven en dat geld niet zomaar uit de printer wordt gerold. Het is een goede zaak misschien dat Europa de komende jaren iets minzamer zal kijken naar de uitgaven voor defensie. Het ontslaat ons niet van de verantwoordelijkheid om een duurzaam begrotingstraject te bewandelen. En verschrikkelijk veel marge heeft dit land uiteraard niet. We kunnen niet fel buiten de lijntjes kleuren, want we hebben nog moeite om de lijntjes te bereiken. Ik heb dinsdag ook een goed gesprek gehad met de ambtsgenoten uit Vlaanderen en Wallonië. We hebben het daar onder meer gehad over gemeenschappelijke mogelijkheden en opportuniteiten ook in zaken defensie. En ik kan u zeggen dat wij daar zeer eensgezind waren en dat alle collega's doordrongen zijn van de uitdagingen waarvoor we staan, maar ook van de opportuniteiten die het biedt. De komende tijd zullen de deelstaten zeker inspanningen leveren. Dat heb ik hen ook gevraagd en dat waren ze ook van plan om hun regelgeving in zaken de defensieindustrie te versoepelen. Want het zou ontzettend dom zijn, collega's, om ook niet maximaal met onze eigen bedrijven te proberen profiteren in de groeiende defensiebehoeften van de groeiende defensiebehoeften in Europa en de wereld. In elke crisis ligt een opportuniteit en ik roep derhalve alle overheden, maar ook heel ons bedrijfsleven op om de kansen van een groeiende defensieindustrie in Europa te zien en te plukken. En op die manier zullen wij bijdragen tot de veiligheid van onze burgers en tot de veiligheid van Europa, maar tegelijk tot de versterking van ons economisch en industrieel weefsel. Dit is geen tijd voor naïviteit, dit is geen tijd voor afwachten. Het is een tijd om te kiezen en om te handelen. En dat zal deze regering zeer binnenkort doen. Ik dank u, je vous remercie.